Justejoen wie Sportclub Heerenveen al op haatlijnen akkoord met Rachif van La Parra. Van de midje waar de onvolgers medisch keurt en doe stie niet een oergang naar Heerenveen nog in het paad. Van La Parra komt uit de jeugdopleiding van Feyenoord en maakt in 2008 doet hij nog maar zontje in de oerstap naar het Franse Kaan. Maar dat bracht hem net, werd hij op hopen hier. Het tweede jaar kreeg ik heel weinig speelminuten en het derde jaar nog minder. En ja, op een gegeven moment dan ga je wel natuurlijk wel stappen ondernemen, want ja, je wil jezelf wel blijven ontwikkelen. En ja, toen kwam Heerenveen en ik vind dat ik hier wel de mogelijkheid krijg en ga krijgen om mezelf verder te ontwikkelen. Met de komst van La Parra speelt Heerenveen nevens vastzitter Robert Veenstra in op een eventueel voortgaan van orenspelers. Wij weten dat er een grote belangstelling is voor onze vleugelonvallers, Nassing en Assaidi. Dus ja, hoe lang had je die vasthouden kunnen, dat weet je natuurlijk net. Maar als er een club komt en die leidt zo'n miljoen euro voor Assaidi op het kleed, dan gaat hij voort. Nee. Dan gaat hij net voort. Nee, dan gaat er net voort. Zo'n miljoen is te min. Zo'n miljoen is te min. De transferperiode rint nog maand nacht tolvoeren.